Zuid-Afrika, Swaziland, Mozambique. Wat hebben deze 3 landen met elkaar gemeen? Buiten het feit dat het hele vette reisbestemmingen zijn, vormen deze prachtlocaties het toneel voor de ultieme strijd tussen 4 studentenverenigingen. In 1 week tijd nemen 8 afgevaardigden het op tegen elkaar voor die felbegeerde prijs. De eer om jezelf het listigste koor van Nederland te noemen. Welkom bij The Battle of Africa. Welkom jongens, maanden hierop gewacht. We rijden naar het vliegveld van Johannesburg waar we de finalisten gaan ophalen. Hier achter mij Johannesburg, een stad die leeft, een stad die van vetheid uit zijn voegen barst. En we gaan de finalisten vandaag kennis laten maken met de rauwheid van deze beruchte stad. Op naar het vliegveld. Ik heb zo'n lekkere vlucht gehad. Ik heb Ja? de hele reis geslapen. Geslapen? Ja. Maar je hebt ook overstap gehad, toch? Ja, toen heb ik niet geslapen. Oké. Het is zover. De kandidaten zijn aangekomen in Zuid-Afrika en dat betekent dat de Battle of Africa eindelijk van start gaat. We laten het vliegveld voor wat het is en gaan snel door naar de eerste halte van de battle, Johannesburg. Hebben jullie een beetje een idee van wat we gaan doen ook? Nu bijvoorbeeld dat... Het is echt heel onbekend nog. Geen idee. Alleen die Super spuibussen of soaker. zo. iets met spuibussen, ja. Ja, ik heb geen idee. Dat je dan uitlegt van ja, ik ben er volgende week niet, want dan zit ik in Afrika. Ja, precies. Oh, daar ga je heen? Ja, weet ik niet. Het is weer een spel. Ja. City of Gold. We zijn er gewoon, boys. Jongens, welkom, de City of Gold, Johannesburg. Ik weet, jullie hebben een lange nacht gehad, nachtvlucht, die zijn moe. Maar we gaan er vol induiken vandaag, het is een lange dag. We gaan de komende week door 3 Afrikaanse landen reizen. We gaan jullie blootstellen aan de pracht, aan de ruigheid en aan onze creativiteit. Let the battle begin! Oh ja, shirtjes! Dit zijn jullie strijders outfits. Dit is voor later vandaag. Het verklapt misschien al wel wat. Maar neem in ieder geval je 10 kleuren mee. Ik weet niet van wie. Wij zijn nog groot. We zijn rood. We hebben Fufuzela. Blauw? Ja, rood. Na het overhandigen van de teamoutfits heeft iedereen korte tijd om zich even op te frissen. Kop onder de kraan, klots deo onder de oksels en weer de auto in naar Maboneng. Ja, welkom jongens, welkom in Maboneng. Het is een oude industriële wijk die is gepimpt door investeerders en het is nu eigenlijk het epicentrum van de hipsterness in het zuidelijk halfrond. We gaan met de urban people daarachter, gaan we op een oude vertrouwde Hollandse fiets, gaan we de straten verkennen. Zij gaan jullie bekend laten maken met de street art scene in Jozi. Take notes, get inspired, want jullie hebben het zo meteen nodig in de eerste battle. Right, today's going to be a really exciting day. We're going to check out some street art in Johannesburg. It's going to be bright, it's going to be colorful, and it's going to be exciting. Are you ready? Woo! Yes! Okay! Falco One is one of our most popular artists in the city, and he did this piece after Jan van Riebeeck. Jan van Riebeeck was one of the presidents that we had in South Africa during the apartheid times, and that over here was done in honor of him. Where do you get a shirt like this, man? I like the shirt. So I work in fashion, so I actually made this. Ik ben nog een beetje onwennig als ik film. Ja, het blijft een mooi aanzicht. Kunst op iedere hoek van de straat. De kandidaten hebben het zo te zien naar hun zin, maar hopelijk hebben ze tussendoor goed opgelet. We fietsen richting Newtown en daar wacht een groot graffiti-artiest op ons. Wereldberoemd. Die gaan we zo ontmoeten. Yo, ready for this? Yeah.
Oké, daar zijn we dan. Battle 1. De finalisten zijn net ondergedompeld in de street art scene van Josie. En het is nu aan hen om de handen uit de mouwen te steken en hun eigen graffiti werk te maken. Hier is wereldberoemd artiest Senzo. Hij gaat het voordoen, hij gaat tips geven en hij gaat uiteindelijk beoordelen wie de vetste graffiti art maakt. Delft heeft gewonnen met de Instagram challenge en krijgt een voorsprong. Ze hebben 5 minuten extra om hun vette kunstwerk te maken. Senzo, let's do it, man. Let's do this. Are you ready? We're ready. Okay, you show the people how it's done. Shake it. Don't fake it. Chill. Chill. Okay. Wat verwachten wij van de challenge? Ik denk veel stress. Daar zijn we allebei niet heel goed in. Het is sowieso een uitdaging voor ons, denk ik, want we zijn niet heel creatief. Nou, we zijn wel creatief, maar het op papier krijgen is altijd wat ingewikkeld. Dus we gaan voor abstract. We gaan We gaan zo een schetsje maken en dan zo goed mogelijk overtekenen. Vooral veel kleuren. Precies. Belangrijk. Een beetje vlag erin laten terugkomen. Misschien Vuvuzela of zo. Ja, precies. Guys, are you ready? Yes. Everyone ready? Oké, je hebt 25 minuten en Delft heeft 5 minuten extra. Are you ready? Oké, go! Go, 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 go! Ik ga over. Lekker pas, gaan we er vandaan! Boop! Ja, en dan? Ja. Eigenlijk zou ik gewoon helemaal doortrekken, want dan heb ik hier zo'n oranje streep. Zeg maar, maak hier dan zo'n oranje pilaar van. Aan die andere kant. Ja, oké. Welke kleur moet je hier nog op rekenen? Iets lichter. Dit is een hele interessante techniek. Ze gaan hier met wit over wit heen. Jongens, wat heeft jullie geïnspireerd om wit op wit te doen? Nee, dit was te lelijk, dus we zeiden dan het Oké, ze zijn het aan T-Pexen. Het begint wel op te lijken. Vijf, 4, 3, 2, 1. Zo, Senzo, they're done. It's finished. Wat een vette eerste battle. De kandidaten presenteren nu hun werk aan Senzo, die de winnaar aan zal wijzen. Niet alle werken zijn mijn smaak, maar bijna iedereen weet het goed te verkopen. So our city has an owl as a Symbol? ja, dat wordt zo dik. By using a sprinkle technique, by getting the sprinkles all over the painting. Oh! It's a bit hard, but we tried, and I think we're very happy with the end result. Who's the winner? Now you can. Okay, now you can. This was very, very, very interesting. I would say Team Picasso win. Nice one. Thank you, man. Thank you. One battle down, 4 battles to go en 1 grote finale. De eerste battle is gewonnen door Groningen met dit kunstwerk. Zij lopen voorop, maar er zijn nog heel veel punten te behalen met een quiz, met de andere proeven, met de finale. Dus iedereen kan nog winnen. Voor de volgende battle gaan we naar de oude woonplaats van Nelson Mandela, de Soweto Township. Kijk vooral naar de volgende afleveringen, want het wordt bijzonder lekker. Cheers! Volgende keer in de Battle of Africa. Het avontuur in Zuid-Afrika gaat door en de deelnemers reizen af naar Soweto. Hier krijgen ze voor het eerst kennis te maken met een township en met een van de grootste Zuid-Afrikaanse tradities die er is: braaien. En niet voor zichzelf, maar voor de buurt. Welk duo kan de meest watertandende T-bone steak braaien? Check het in de volgende aflevering. Ik begin een beetje honger te krijgen.